Láganos esta referente. Laten we eerbiedig zijn. Nos querido Tata Celestial, que te vivo que te move de gran altura en el cielo. Onze liefdevolle Vader die in de hemelen zijt. Señor, su nombre sea santificado por para tu eternidad. Uw naam worden geheiligd voor nu en alle eeuwigheid. Señor, hasta Señor, su pueblo un vez más a trove en Señor, su presencia, ave me inta, Señor. O Heer, op deze ochtend staat uw volk hier voor uw aangezicht. Tata, nos recibe un perdón para nos picanan, que nos comete contra Señor y también contra nos proimonan, Señor. O Heer, we willen u vragen om ons te vergeven, Vader, voor alle zonden tegen u of tegen onze naasten. O Tata, limpia nos foritura y justicia, Señor. O Heer, reinig ons voor al onze ongerechtigheden. Y así nos limpia en Señor, su presencia, ave, Señor. En maak ons schoon voor uw aangezicht, Heer. Tata, nos te agradecemos, Señor, que o Señor por aqui nos, que nos prega, que nos sana y salva, ave, Señor. O Vader, wil u bedanken dat u ons hier veilig hebt gebracht, Heer. Tata, danke por bendicionar-nos, que recebida, uma entrada, Señor. O Heer, dank u dat u ons tijdens de week heeft gezegend, Heer. E que o Señor por abençoar-nos com entrada e que nós podemos beber a trobe na Senhor, Tata Santo. En dat u ons hebt gezegend, Heer, met inkomsten, zodat we vandaag weer aan u terug kunnen geven. Tata, laga com essa que Senhor para chegar no destino, Senhor, caminha de Dubai, Senhor, que assim é por cobrir, Senhor, ajuda com a obra por o avançar, Senhor. O Heer, er staat toe dat het zal komen waar het moet komen, Heer, zodat het zijn werk kan doen. Tata, também nós recebemos, Senhor, pensando que mal que para de saúde, Senhor, por cura cada durante het dia, Yahweh, Senhor. O Heer, we bidden, Vader, ook voor iedereen die ziek is, Heer, zodat u hen kan genezen. Es não, Senhor, que está sofrendo, que tem desafio não difícil, Senhor, não dilante, Senhor. Ook voor degenen die aan het lijden zijn met grote uitdagingen voor zich. Senhor, que não também por saco, Senhor, tô junto com nós, que não por yama, Senhor, e que o Senhor tá tendo, e que o Senhor que ajuda não também por passador de saque, Senhor. O Heer, zodat ze ook weten dat u met hun bent, Heer, zodat u hen helpt, zodat ze dit kunnen overwinnen. O Tata, também nós recebemos, Senhor, para nosso irmão Steven e também Violinda, Senhor, que tu vai translate ave me inta, Senhor. O Heer, we bidden, Vader, ook voor onze broeder Steven en zuster Violinda die moet gaan vertalen, Heer. Senhor, drama, Senhor, su Espírito Santo ribanan, Senhor, e que o Senhor não por riba e palavra, Senhor, maneira me acertar, Senhor. O Heer, stort uw Heilige Geest op hun, Heer, zodat zij het woord kunnen brengen zoals u dat wil. E também de inteira congregação, Senhor, que nós por compreender e que o Senhor por guiar nós, que nós pegue isso aqui também em prática, Senhor. En kunt u ook deze hele gemeenschap leiden, Heer, zodat zij het goed kunnen ontvangen, Heer, zodat ze het in de praktijk kunnen brengen. Queda conosco, Senhor, durante o dia, Yahweh, Senhor. Blijf met ons tijdens deze dag, o Heer. Nós recebemos que por nos falta não de Deus naam de Cristo Jesus. Dit bidden vragen wij met vergiffenis onze zonden in de naam van Jezus. Amen. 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 Nós temos nossa Bíblia aí onde conosco. We hebben vandaag onze Bijbel bij ons. Laga nós a Bíblia emissora de boek in Mateus, capítulo 24. Laten we meteen gaan naar Matthäus hoofdstuk 24 versículo 20. en vers 20. En ik zal het lezen en je kan het in je eigen Bijbel volgen. Dank je. Para sombra Cristo não falso e profeta não falso lolanta. E lo se señalan e maravilha não grande para ganhar, se está possível, hasta e eleginan. Sabe dan ons versículo de memória, Yahweh. En dit is onze schriftlezing van vandaag. Yahweh, ons die ons roman Steven. En we hebben vandaag onze broeder Steven. Qual nota desconhecido para nós. Die geen onbekende is voor ons. E que Deus aguie que por aqui nada assim por compartilhar a palavra do Senhor junto conosco. En dat de Heer hem hier naartoe heeft geleid zodat hij het woord met ons kan delen. Hopen que me conhecer voor die Curaçao. Ik ken deze jongeren vanaf Curaçao. Nós bij school junto. We zijn samen naar school gegaan. Sempre met agora cada vez scoren met een pergunta não. Dus ik weet altijd dat wanneer ik dus vragen had. Por mim que chega de puntrele. Wanneer ik dan bij hem kwam en het aan hem vroeg. Sempre dat hij contesta. Had hij dus altijd een antwoord. E também Deus usa ele imensamente. En God heeft hem dus norm gebruikt.
Através de Jeco, ave met ambe porting e geloof ave. God heeft dus hem gebruikt om ook ervoor te zorgen dat ik nu het geloof heb. Ons Amen. Roman Steven. Onze broeder Steven. Thanks. Bueno, feliz sábado para Unitur. Een gezegende Sabbat voor iedereen. Contento que nós porte junto para compartir. Ik ben heel blij dat we vandaag samen kunnen zijn om samen dit met elkaar te delen. Assim que nós por estudiar junto a palavra de Deus. Amém. Zodat we dus samen het woord van God kunnen studeren. Amen. Bueno. Nós está vamos fazer uma palavra de oração. Laten we een woord van gebed doen. Dara de amor, danke Senhor Cuba 13 amigo filho Linda aqui nanan. O liefdevolle Vader, wil u bedanken dat u mij en Filine hier naartoe hebt gebracht. Cada de nós também Cuba 13. Voor iedereen die u ook hier naartoe hebt gebracht. En no momento na que Senhor toma controle completo de nós. O Heer, neem op dit moment volledig controle over We ons. conhecer cada que está aqui na sua necessidade. U kent de behoeften van iedereen hier aanwezig. Tanto espiritualmente, Geestelijk, Heer, mentalmente, mentaal. e tudo lo qual que nós está conectado. En al hetgene waar wij mee zitten, Heer. Esse Senhor Papi através de nós, da nossa oração, tatawe. En daarom bidden we, Vader, zodat u door ons heen praat. Em nome de Bajustima Cristo Jesus. In de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amém. Amen. Ok. Bueno, wanneer nós mira o título, nós todos sabemos, a vida 21. Dus we zien dus de titel. We weten vandaag dat het 21ste is. Ja, is het een beetje outra semana, nós sabemos que é Páscoa, o mundo está celebra Páscoa, etc. En we weten dus dat de wereld ook volgende week het Pasen zal vieren. Juist. Que men die nós está touch de um tiki je sei. Dus we zullen het eventjes gaan behandelen. Sim, nós passa riba je, pero em contexto de profecia. We zullen het over hebben, maar in het kader van de profetieën. Ok. Bueno, dus maneira nós sabe o pueblo aqui, Igreja Adventista, We weten dus dat deze volk, dus de Zevende Dag Adventisten, tá uma igreja de profecia. dat het een gemeente is van profetieën. Ela wordt lantasini En het is gewoon zo opgemaakt. e assim também acaba dan. Het is dus zo ontstaan en zo zal het ook eindigen. Ok. Depois mais Pedro, En daarom hebben we dus Petrus, avisa em 2 Pedro na 1:2. die dus in 1 Petrus 12 heeft gezegd. E di pensei sempre lo mita clapa recordar vosso. Want ik sta dus altijd klaar om jullie eraan te herinneren. E cosna aqui mais que vosso sabe não cava e aguardo estabeleci dingen verdade que vosso tinha agora. Dus al hetgene wat jullie al weten en al in de waarheid is gezegd. Ja, is que men quizás tin konago vai entender gava. Dus soms heb je dus dingen waar je al van hebt gehoord. Pero tin beta bomba repetir certo cos. Maar soms is het ook goed om iets te herhalen. Para gente, para o povo de Deus, wordt estabelecer dingen verdade presente. Zodat het volk van God in de waarheid kan staan. Ja, as pessoas têm menos tendência de desviar, Dus soms hebben wij de neiging om een andere kant op te gaan. of duvidar nos missão de batera, Om te vergeten wat onze visie is hier op deze aarde. door die purba na tá igual que outra denominação, Door te proberen om gelijk te zijn met alle andere denominaties. door sendo que Deus avisa nós um pueblo peculiar. Terwijl God eigenlijk heeft gezegd dat wij een aparte volk zijn. Ok, agora die com profecia de importante. Waarom zijn de profetieën zo belangrijk? Het avisa em 19 e assim nós tinha palavra profético para mais segurança, na qual você está se bom de pôr atenção, como lâmpico da luz de lugar escuro, te hora, dia abre e estrela de madrugada sale de vosso coração. Zie je me helemaal gelezen. Dus. Ok. Permite que Só na quizás Bijbeltekst. vers nan, Romano por nota nan. Dus de Bijbelversen die worden dan niet vertaald. Dan kun je Yes. niet gewoon noteren. Alright. Ok. Dus assim está Deus, o pueblo, me se vai estabelecer dingen verdade presente.
Dus het volk van God moet gevestigd worden in de waarheid. Eso te saquinante lo qual buta santifica e alma. Want dit zorgt ervoor dat de ziel wordt geheiligd. E uni e rebaño, e carnena. En dat zorgt ervoor dus dat de schapen verenigd worden. Ja, is ningún otro mensaje. Dus geen ene andere boodschap. Dus mijn hermano White bise bon klaar. En daarom zegt zus Ellen White het heel duidelijk. Quella mira e peliger ora que e mensagero aan de desvia voor die zaak. Ze ziet dus wat het gevaar is wanneer de boodschappers dus afleiden van die boodschap. Juist. Dus que algo me te para aqui na rato. Ik sla iets over, maar hier ga ik even stilstaan. Oké. E consejo da meta. Dus het advies is het volgende. Que het bisa nos timester más estudio, menos predicar. Het zegt dus dat we meer studie nodig hebben, minder prediken. Dus het bisa tiende nota capta turcos mesmo como um lie. Want het zegt dus dat sommige mensen niet alles in één keer doorhebben. Pero dorco nos ta abre Bijbel, escudriñar dentje. Maar doordat we dus de Bijbel openen en het gaan onderzoeken, É verdade por worden si más claro pende compreender. dan wordt de waarheid duidelijker, zodat die persoon het kan begrijpen. Juist. Sowieso me nota beleza turcos para cuestión de tempo. Dus vanwege de tijd zal ik dus niet alles lezen. Juist. Que você me virar met de chip ja, para nos mantener. Dus zoals je ziet zal ik even hier en daar gaan, maar dat is zodat we de tijd in de gaten kunnen houden. Oké, Mateo 24:45. Matthäus 24:45. E pergunta Tayor, quem antote esclavo fiel e prudente? De vraag is dan, wie is dan eigenlijk de trouwe, verstandige slaaf? Cujo chão alage encargar cujo cas para donar comida na seu devido tempo. Waarvan de Heere hun heeft opgedragen om het eten op het juiste moment te geven. Qual comida? Welk eten? É palavra de Deus. Het woord van God. É mensagem para o tempo específico aí. Dus de boodschap voor die specifieke tijd. Mas o mundo agora aqui está de celebração, Dus de wereld is nu in een viering. pero nós agora meseta de celebração que Cristo vai vir para de dois via. Maar wij moeten dus nu aan het vieren zijn dat Christus voor de tweede keer Nós terugkomt. vamos celebrar baby de stal, Dus wij vieren niet over een baby in een stal, senão Deus que vai vir rei de reis, senhor e senhora. maar een koning die zal komen, een koning der koningen. Juist. Pensei, vela, me escreve aqui. Então, pensei de visa, Romanos 3, e assim aqui, conhecendo o tempo, que já está hora para você lanta for de sonho, de com, para sombra, salvação, está mais cerca que nós, que o tempo que nós queremos. Agora, tem de visa, wel, mas tem Pablo escreve coisa, ele morreu bem. Nou, sommige mensen zeggen, nou, Paulus heeft dat heel lang geleden geschreven en hij is zelfs al gestorven. Que men die ure en not de zeker. Dus dan is het niet zo dichtbij. Is er bij Miriam Beek, ik heb dat zeker, Maar we zullen zo zien of het dichtbij is of dat het ver is. Oké, bueno, dus we te passen aqui nanan. Nós Zal para ik aqui even na orato overslaan, maar Mateo. hier gaan we even stilstaan. Mateo capítulo 2. Bij Matthäus hoofdstuk 2. Zo aan ons que estudia ave, Want vandaag willen we iets gaan studeren, para nós waxi dingen prome venida. zodat wij dus kunnen zien dus dat bij de eerste komst van Jezus Se tem algo similar com a segunda venida. of er gelijkenissen zijn voor bij de tweede komst. Juist. Que men dori studiele, Dus door het te bestuderen, vamos mostrar ainda não guta fogo se be prome venida. kan je dus aan de mensen laten zien dus die gefocust waren op de eerste komst. Com é accent, não te ribe prome, sino ribe de dos. Maar dat accent dus niet ligt op de eerste, maar op de tweede. Oké, nós também bem aqui você. We komen er zo meteen op terug. Ok, Mateo 2, versículo 1, me estaria sentando adelante. Dus Matthäus 2, dan lees ik vanaf vers 1. Ele diz a word después que Jesus anuncie na Bethlehem de Judea, dingen die aan die rei Herodes, ata, sábio não for de oriente a Jerusalém, e apunta, onde é sunco anuncie como rei de Judeunang. Então, bisa, passomba no Samira, sustreia na oriente, e a bimpa adore. E ora rei Herodes atende aqui, ela queda mais intranquil, e inteiro Jerusalém junto com ele. Ela chama todos os sacerdotes principal, escriba no pueblo, junto e começa a informar acerca de onde é Cristo o Messias anuncie. E na acontece na Bethlehem de Juda, para sombra assina a guardos que vi door die profecia. Eu anteken. Ik hou het even hierbij.
Dus, nos te mira, nang abini pa bin wak en nascimento de Jesus. Dus we zien dus dat ze zijn gekomen om te zien wanneer Jezus geboren wordt. E bonita ta korabon kenan tabata, En wie waren ze eigenlijk? reinan di Oriente. Dat waren koningen vanuit het oosten. Je pregunta dan tabata je pueblo of no tabata je pueblo? En de vraag is, waren ze van het volk of niet van het volk? No tabata je pueblo de Dios. Ze waren dus niet van het volk van God. Dan tabata gentil dan gewoon. Het waren gewoon heidenen. No olvida se, no se Vergeet dat niet. We zullen daarop terugkomen. Pero a pesar que nan tabata gentil, Maar ondanks dat zij dus heidenen zijn, versículo 2 te visa nanga bimpa adoré. wordt er dus bij vers 2 gezegd dat ze kwamen om hem te aanbidden. Oké, dus nanga biaga riba ng caminda, Dus ze waren dus op reis. nan tabata volg estrella, Ze volgden dus de ster. meneer wat mireri riba pantalla. Dus net zoals je dat op het scherm ziet. Anto, segundo nan tabata studia scroll lang antigo, Dus terwijl ze dus de oude geschriften aan het bestuderen waren. e também profecia nan ku Balaam também esquivi. En ook profetieën die door Balaam geschreven zijn. Dus nan de bisa wel Salvador reiki mesenanse talital caminho estreita iva. Dus hebben ze bedacht dus dat de koning daar wel geboren moet worden, daar waar de ster hun brengt. De segundo nan tabata cana estreia tabata bainan dilanti, Terwijl ze dus onderweg waren, ging de ster hun vooruit. wana biaga anoche. Dus ze waren dus in de nacht onderweg. Passin nan po mire estrella nan po tenena vista. Zodat ze dus de ster dus in de gaten konden houden. Anto estrella iva nang net na e tempel na Jeruzalem. En de ster heeft hem precies gebracht bij de tempel in Jeruzalem. En te nang estrella abai. En daar ging de ster weg. Dus is sabio nang ayega na unda Dus waar kwamen de wijzen? Jeruzalem. Ze kwamen aan in Jeruzalem. Oké. Awo no stuur saku un Jesus uiteindelijk bij de wisa elananse Bethlehem. En waar is Jezus uiteindelijk geboren? In Bethlehem. Oké. Awo. In nascimento de Jesus, estava da gewoon de maniera nostra tra you e you ananse ela lo visa doctor visa 9 lunas pe la ganse 9 nulni algo. Is de geboorte van Jezus, was het precies zoals die van ons? Zoals dat de dokter zegt, nou, na 9 maanden wordt het kind geboren? Of estava de un tempo específico. Of had het een specifieke tijd? E un lugar específico. En een specifieke plaats? E com maior não específico. En met specifieke ouders? Nós mire que me wa We zullen het zien. te bisa que não vou mirar na pantalla. Je ziet het op het scherm. E punto número 2. Bij punt nummer 2. Versículo 5 tegen 6. Van vers 5 tot Te 6. bisa te segundo a profecia de Micaías 5:2. Het is dus gegaan volgens de profetieën van Dus- Michaeus 5:2. Juist, então é sábio não aqui estava de volg sinal, estrela, sinal. En de wijzes volgden dus deze signaal. Ze volgden de ster. Então andava de studie profecia não. En ze bestudeerden de profetieën. Oké, dus uiteindelijk als de Herodes die mata ture moet não. Dus Herodes besloot dus uiteindelijk om alle kinderen te doden. De como ze Deus avise sábio não no vai back, com outro rumbo. En waarom? Want God zei tegen de wijzen, ga niet volgens dezelfde route terug, maar neem een andere weg. Als de sei estava de dem profecia de Oséias 1. Dus zelfs dat stond in de profetieën in Hosea 12:1. Ok, depois Jesus anúncia na Bethlehem en ons avisa. Dus Jezus is geboren in Bethlehem, zoals we zeiden. Als de sei estava de tasquibi dem profecia. Dus zelfs dat stond geschreven in de profetieën. Que men depois emesra bim back depois que bij Egypto. Toen moest hij terugkomen toen ze naar Egypte waren gaan om te vluchten voor Herodes. Daarmee profecia de viser. En dat wordt ook gezegd in de profetieën. Que men en nascimento de Jesus de outra palavra ta profético. Dus de geboorte van Jezus is met andere woorden profetisch. Dus bobo tu tempo tranquilo na casa lezen Mateus 2. En je kan dus thuis gewoon op je gemak Matthäus 2 lezen. Abo saco en nascimento de Jesus e tudo lo que sucede estava de estar basado op profecia. Zodat je weet dat de geboorte van Jezus en al hetgeen wat er omheen plaatsvond op basis van profetieën was. Ja, esse maneiro se mira aí na pantalla, se é prometa de cine. Dus we zien het op het scherm. Als het eerste nou zo was, Wat ik er die doos lo nota mesmo. denk je dan ook niet dat de tweede ook zo zal zijn? Que men wak, se é sábio não, Dus als deze wijzen, estava de wak e señala, estava de atento. ze waren dus aandachtig aan het kijken naar de signalen. Com nós me se tá awe. Hoe moeten wij dan vandaag zijn? Se corabo não estava de je pueblo. Bedenk goed, ze waren niet van het volk van Pero God. eu digo na mes
Como meester dat hij zo'n adelanta. Maar zelfs de Joden die dit vooruit hadden moeten weten, die wisten het niet. Ja, is notava de preparando en dat. Dus niemand wist het. Ze waren dus niet op voorbereid. Correcto. Dus Dios te visando nos algo. Dus daarom, God zegt iets tegen ons vandaag. Para como pueblo nos paga atención para a venida de Jesus, no cuenos de surpresa. Zodat we dus opletten op de komst van Jezus, zodat het niet als verrassing komt. De hermano vai te visavo ascenden en jefonan te bin ocupar lugar de snaki ding. En Ellen White zegt zelfs dat mensen van daarbuiten dus de plaats in zullen nemen van de personen hier binnen. Eu digo nan sowieso, nan die nou, ik ben sacerdote, que rabbi nan. De Joden en de hoge priesters Ja, is nan die nou en de rabbis. Kimishi poco pastor, anto poco sabio, gentil, mediocre, de bin bisa nos tocante in verdad. Die dachten, nou ja, wie zijn deze middelmatige wijzen die iets komen vertellen over de waarheid? Nou, no absite. Ze hebben het niet geaccepteerd. Nou, no ni siquiera bij wak si di verdad is usanans in Bethlehem. Ze gingen niet eens kijken of Jezus in werkelijkheid was geboren in Bethlehem. De hermano vai visavo inang na kumisanya rabia contra Jesus mes. En baby. En vanaf dat moment begonnen ze al een hekel te krijgen aan Jezus, vanaf baby. Sí, vamos estudiar en la casa tranquilo, deseado de toda la gente. Je kan het in het wens der eeuw, kan je het gewoon op je gemak lezen. Oké, bangeur in 24:3 zo. We gaan dus nu verder naar Matthäus 24:3. We zo het bisa I ora ko eta wat de sintari was serie di olevi e disciples bina so cerca de visando bisanos que tempo e cosnan aquilo sosude e kikolota e señal dibo binida e di fin di tempo e Jesus quando está visa mira pa gente ganha vosso. Mira pa gente no ganha vosso. Oké, dus kijk de discipelen aan puntra. Dus wat hebben de discipelen gevraagd? Es señal dibo venida, dus Jezus venida. Dus ze vroegen dus naar de signalen van de wederkomst van Jezus. Y die fin di tempo. En van de eind van de tijd. Ahora que Dios te quiere sin bisanang. Denken dat Jezus hun dat niet zal vertellen? Claro, Amos 3:7 de visa, seguramente Dios no te va a decir nada, sin que revelar su consejo secreto na su servidor e profeta. Amos 3:7 vertelt dus dat Jezus niks zal doen zonder de geheimen te vertellen aan zijn volk. Juist. Que men Dios te doen a nos señal. Dus God geeft ons tekenen. A pesar de nos nossa dia y hora. Ondanks dat wij dus niet de dag en de tijd weten. Si Dios te doen a nos hint nang, tip nang, horen nos wak nang, visa, wel, het is zeker. Maar hij zal ons wel tekens geven en tips geven, zodat wanneer wij die signalen zien, dat we weten, hé, wacht even, het is dichtbij. Juist. Que men no lubida e sabio nang tava da pendiente. Dus vergeet het niet, de wijzen waren hierop voorbereid. Dus no la que seita nos caso ave como pueblo de Dios. En laat het niet zo zijn voor ons als volk van God vandaag. So na mes tava da más atento que pueblo mes. Want de wijzen waren er meer aandachtig aan op dan wij zelf. Então, het is significativo. Het is significativo que ora kuna 30 de stad Jeruzalem. En het zegt dus wanneer zij dus binnentraden in de stad Jeruzalem. Na sali mas confundi voor die lokwa ora na 30. Gingen ze dus verwarder weg dan van wanneer ze naar binnen gingen. Zo na keren kuna de 30 en toen rende contento, com cara de smile, toen rende tava da gewoon mané, da kika passa. Want zij dachten dus wanneer ze daar aankwamen dat iedereen blij zou zijn, maar ze kwamen daar en iedereen was gewoon heel normaal. Ja, is het wakker de visa ginang, de deseado, met een capítulo. En let nu goed op wat hier nu wordt gezegd. Het visavo na no por comprender na visa. Het zegt dus dat ze dus niet konden begrijpen Que Dios por passa nam voorbij. Dat God hun eigenlijk voorbij kon gaan. E comunicar com pouco pastor nang ignorante e incircus e algum gentil nang incircuncida. En dat dus God met zulke onbelangrijke, onbesneden mensen dus eigenlijk wel kon praten. Do aqui de visa ma bau na hel, aqui a começar e rechazo de Cristo. En hier, daarbij het geel zie je dus dat er wordt gezegd, daar begon dus de afwijzing van Jezus. Door de sacerdote nang hierabina. Dus door de rabbies en de hoge priesters. Mire, dus assim tiki nang tava da se porta di nang coração. Dus beetje bij beetje sloot ze dus de deur van hun hart. Mire, dus het visa después de nang jornada largo nang awardo desapunta door die indiferentie die líder nang judío.
Dus je ziet dus dat ze op een gegeven moment, I get disappointed. ze waren dus teleurgesteld door, Indiferencia. door de onverschilligheid. Sí, die líder na audio. Dus door de meningsverschillen van de leiders. Juist, nós podemos ser na casa. We kunnen het thuis lezen. Ok, dus door die sabe ng aki, Dus door deze wijze Dios ay llama atención die líder na audio, die líder na audio, heeft God dus de Joodse leiders eigenlijk hun aandacht getrokken. na el nacimiento de suyo. Naar de geboorte van zijn zoon. Incrível, hè? Ongelooflijk, hè? Que el pueblo me está ready para explicar profecia na aki. Het volk die klaar moest staan om de profetieën uit te leggen, Welcome Salvador. zodat ze de redders konden verwelkom heten. Dus agora bonta e dia na mensagem profecia ta anos. Het is niet die dag dat ze wisten van die profetieën, maar voor jaren. En toen visa nang we sabio nang tava te promeco a welcome nan Salvador. Maar het was dus nu de wijze die dus hun redder als eerste welkom mee hebben geheten. Pero agora também o Jesus visa e prostituta nan de drende promeco voso. Weten we ook dat Jezus zei dat prostituees zullen dus eerder naar binnen gaan dan jullie? En toen nanga doen een regalo na hasta het significa algo na entregar nan vida in Salvador. En het zegt dus ook, ze gaven cadeaus. Ze hebben zelfs hun leven aan deze redder overgegeven. Ja, is het kon je creëren rabia ding eudiunam. En daardoor kwam er een haat bij de Joden. Oké. Awo eceita vada passado. Nou, dat was dus het verleden. Salomon de bisenos ko maluida cambia na idioma. Salomon zegt ons het volgende. Oké, Eclesiastes 1:9. Dus in Prediker 1:9. Nou, zo aqui rapidamente. Laten we er even heel snel naar gaan kijken. En toen is de mira con En dan zullen we zien con historia de repetir. hoe de geschiedenis zich weer herhaalt. Het is lo que estaba tata lo que está y lo que guardo así te lo que lo guardo así así no tiene nada nuevo baudi solo. Oké, zeta manera revisa Eclesiastes 1:9. En dat staat dus in Prediker 1:9. Juist, que mijn historia te repetir su mes. Dus de geschiedenis herhaalt zichzelf. En toen lo viste de un mes ave, pero Steven, minta quiere el pueblo ave, te ve así menco que el pueblo dio ni pasado. Maar nu kan je wel zeggen, Steven, ik denk niet dat de volk van nu hetzelfde zal doen als het verleden. Ave nos tem Bijbel, Spirit de profecia, etc. Vandaag hebben we de Bijbel, de geest de profetie en noem maar op. Dus a minta quiere ecoi. Dus ik denk dat niet. Wel, a me provisava mi romas segun Bijbel, y Spirit de profecia, te coi deve passar. Maar ik zal je wel zeggen, broeders en zusters, volgens de Bijbel en de geest der profetie zal dat zeker gebeuren. Awo, essa é uma profecia segura. Dat is een profetie voor zeker. Pero único como me passaram pesita, Maar de enige manier waarop ik voor kan zorgen, para nós suceder comigo. dat het dus met mij gebeurt. Vai que Deus me não tem controle do pueblo, Dus ik heb geen controle over het volk, pero sim me tem controle minha relação com Deus. maar ik heb wel controle over mijn relatie met God. Ok, dus Salomon die is soort de repetir. Dus Salomon zei dat het geschiedenis zich zal De herhalen. Deus te visa de Provérbio 29:18, En God zegt in Spreuken 29:18, caminha não tem visão. O pueblo te laga tur frena bai, mas feliz te sungo te guarda lei. Nós parece na holandesa bau. we zien het ook in het Nederlands staan. Que me andi e pueblo, um pueblo profético e tinco tenene e profecia. Dus het is een profetische volk, ze moeten vasthouden aan de profetieën. Se não te laga tu frena bai, Want anders laten ze alles los. e não tem houvas. Ze hebben dan geen houvast. Mescos que sabem não tava de vigilar tempo para que promete e venida de Jesus e promete. Dus net zoals de wijzen dus de tekenen in de gaten hielden om te weten wanneer Jezus kwam. Juist, assim nós também mestre tenen na conta e de dos venida. Zo moeten wij dus ook de tijd in de gaten houden voor de tweede komst van Jezus. Que nós mestre ocupado em Kiko da passando aqui. We moeten ons bezighouden met wat gebeurt er nu? Kiko Bijbel de visa. Wat vertelt de Bijbel? Que Espírito profecia de visa die tempo como te viva ding. Wat zegt de geest der profetie over de tijd waarin ik leef? Waarom me maten nunca ayenan ding de notícia. Oh, wacht even, ik heb iets op het nieuws gehoord. Te quizás Bijbel te papia algo de coi. Vertelt de Bijbel hier misschien iets over? Que nós mestre está al dia atento
de tempo que nós viva. Dus we moeten heel aandachtig zijn voor de tijd waarin we leven. So die con Dios Oplettend conhecer zijn. é princípio of é fim voor die princípio. Want God kent het einde vanaf het begin. Zit in Isaías 46:10. En dat wordt gezegd in Jesaja 46:10. Juist. Awo bang waken wo ding Daniel 9. Laten we eventjes gaan naar Daniel 9. Oké, we tien moesten pareko prometo nos ronda af. Ik moet even een aantal dingen laten zien voordat we kunnen afronden. Se we zijn mirar met skip bij Bimpaloco. Zo zie je maar dus dat ik gewoon zomaar eventjes een paar dingen oversla. Oké. 9:24. Oké. 9:24. El pueblo judío Dus het Joodse volk, estava in algo na mestra hasi prometo nan tempo kawa. er was iets wat zij moesten doen voordat hun tijd voorbij was. Kiko nan dat ding was. Wat moesten zij doen? Oké, maar koe assim aqui pida. Ik heb hier steeds in delen genomen. Na mestra termina transgression. Ze moesten dus de overtredingen beëindigen. Na mestra pon fim na pica. Er moest een einde komen aan de zonde. Na mestra si expiação pa iniquidade. Ze moesten bemiddeling doen voor hun ongerechtigheden. Trece justicia eterno. Zodat ze dus een eeuwige gerechtigheid zal zijn. Seja e vision e a profecia. Dus de visie moesten ze verzegelen. Juist. E finalmente ungi el lugar santíssimo. En als laatste moesten ze dus het heilige plaats zalven. Oké. Dus nang tingu ta al dia, pues tende 490 anos sota babazang. En luister goed, want er werd gezegd, alleen 490 jaren zijn voor jullie. Alleen we zouden zien que apesar de profecia, Laten we het zo zeggen, ondanks deze profetie, toch a profecia será 5 na prepara. is het dus toch gesloten voordat zij dus klaar waren. Que men nos bisa awe, no pero nang tava da outro, no sita outro, mas nos awe tinkiko no. Dus Temenko. we kunnen dus niet zeggen, nee, zij waren toen anders, wij zijn anders, van zij hadden toen dit of dat. Nee, het is hetzelfde. So Dios we se klate saki da babazang. Want God zei duidelijk, dit is voor jullie. Toch na aya 34 Maar na toch- Pedro mensagero. Maar toch in het jaar 34 hebben ze dus de boodschappen Na gestenigd. mata Cristo, mata Esteban dame. Ze hebben Christus gedood en ze hebben Stefanus gestenigd. Que men nang a rechazar el mensaje por completo. Dus ze hebben de boodschap volledig afgewezen. Oké, awo wak. Het avisa nos de Mateo 24:5. Het zegt ons in Matthäus 24:15. Het avisa ora pese ora vos mira e abominação de desolação. Cu profeta Daniel a pape DJ ta parado em lugar santo. La que sunkuta lesa comprende. Oké. Dus Jesus amanda e discipelen in nos. Dus Jezus heeft dus de discipelen gestuurd en ons. E turco da Bíblia de tempo bij studie boekje de Daniel. Voor iedereen in die tijd om het boek van Daniel te bestuderen. Especialmente lo que Jesús se refería a Daniel 9. In het bijzonder Daniel 9. Camina de Musa pa el pueblo de Dios que estaba paso con él. Zodat hij laat zien wat er dus met het volk van God zal gebeuren. Pero e profecia a que tem doble cumprimento. Maar deze profetie heeft dus 2 uitkomsten. Ja, es que mandi e nota pa nang so, pero eta pa nos tambe. Het is dus niet alleen voor hen, maar ook voor ons. Oké. Dus Jesus di ora bomira e abominação. Dus God zei wanneer je deze verwoesting ziet. Wa avendia te ende visa pero Steven Dios mi te vai a oração para Dios mostrar-me algo. Dus soms zeggen mensen, Steven, ik ga God bidden en vragen zodat God mij iets kan laten zien. Que hora ta hora passali? Wanneer het moment is om weg te gaan. Que hora nós temos bij dingen campo, bij biba ding campo. Wanneer we dus op het platteland moeten gaan De wonen. outra palavra country living. Dus met andere woorden, het platteland. Ah, ainda não, toch? Nog niet, toch? Pero Jesus ha dado sinal que hora nós temos que vai. Maar Jezus heeft een teken gegeven wanneer we moeten Que hora gaan. nós temos vai. Wanneer moeten wij gaan? Ora nós mira e abominação de desolação. Wanneer we dus deze verwoesting zien. Wak dinge tempo aí. Dus in die tijd, Turu diu ko asali vai. Ora na mire koi. dus waren alle Joden die waren vertrokken toen ze dit zagen. Tura escapa. Die waren allemaal gered. Pero turco a wake sinal bis ai no da koi loco, ai no da tempo. Maar voor al degenen die dus de teken zagen, maar die dachten nee joh, dit is niet nodig. Tura muri de stad. Die waren dus allemaal gedood in de stad. Popule ser in conflicto de los siglos. Je kan het in de grote strijd Het lezen. is al mais que 1 milhão judeu a muri dentro stad. Meer dan 1 miljoen Joden zijn gedood in die stad. Oké, então we saben nang abini, agora bom, e promebe na bin.
Maar bedenk goed, rondo na Jeruzalem. de Romeinen kwamen dus de eerste keer en ze omsingelden eigenlijk Jeruzalem. Después, por cierta razón desconocí, nangabai. Maar voor onbepaalde, ongekende redenen waren ze weggegaan. Pero eigenlijk dat Dios a obra un escape. Maar God heeft ervoor gezorgd dat ze nog konden ontsnappen. Dus die ora bomira. Want hij zei, wanneer je dit ziet, En dus snango atento a wakeko en die wel te woto ora basali. en degene die aan het opletten waren, die dacht, hé, nu is het moment om te vertrekken. Woto nan dorko nanga hala trasweg, nan die ai no ko inda nada. En doordat de Romeinen zich terugtrokken, dachten, nee joh, dit is helemaal niks. Nou, dan sigi fiesta numa basilago. We blijven dus gewoon doorfeesten en doorgaan met ons leven. Come bebe den tempo di Pasco. Gewoon eten en drinken tijdens de feestdagen. Bij waken dat den tempo di Pasco Tito Bolebinberg. En we zien het dus dat in de tijd van de kerst, dus van de feestdagen, dat hij is teruggekomen. En toen je na turu die sowieso ta tranquilo. En op dat moment waren alle Joden op hun gemak. En toen je danang finalmente nu in een borasalima. En op dat moment kon dus toen niemand meer ontsnappen. Oké, wako. Dus finalmente met bij kwetu kos, pero bij Daniel 1:1 checken tranquilo na kas. Lucas 21:20. Ik ga niet alles nemen, maar je kan Daniel 1:1 en Lucas 21:20 gewoon Dat thuis mira bestuderen. gewoon passado, presente y para nos futuro. Dan zie je dus het verleden, het heden en de toekomst. Oké, dus abominación di desolación. Dus deze grote verwoesting, De woorden je maar armada eigenlijk die Roma. dus dit hoort eigenlijk dus de wapenuitrusting van Rome genoemd. Oké, dus met de bij in ratu, parando ginang. Ik ga even verder. Dus de visa, dan ik weet party bouw na heel. En ik zal het onderste deel even nemen. Het visa Cristiana me ser identifica bandera of bandera di Roma awe. Dus de christenen moeten dus deze vlag van Rome kunnen herkennen. Oké, kijk Cristiana me ser identifica. Wat moeten zij kunnen identificeren? Bandera di king? De vlag van wie? Oké, Roma. Van Rome. Die komen zo oroko, Jesus visa orbo so mira abominación. Tawata bandera que Romano establecer para voor je staat. Want Jezus zei dit van wanneer ze deze gruwel zien, verwoesting zien, is dat het moment dat zij dus die vlag zagen. Juist, en door die bandera dat is een águila. En op die vlag was er een adelaar. Y nantawata adora e Dios solo. En zij aanbaden dus de god zon, de zonnegod. Dus keer bij naam van ons bij mira. Ik zal het even overslaan zodat we dit kunnen gaan zien. Oké, dus onze kapte idee que bandera di Roma waarop nevo. Dus we zien dus nu dus dat de vlag van Rome daar buiten was neergezet. Het is standaarde e leinang romano. En dat zijn dus de Romeinse standaarden, hun wetten. Llega nel lugar santo. Dus dat was dus bij het heilige plek aangekomen. Camine no me se tava data. Daar waar hij dus niet hoort te zijn, Inangela bing. daar is hij gekomen. En de na Jesus de bing e destruction te bij bing. En daarop zegt Jezus, nee, dat is dus het moment dat de verwoesting zal komen. Oké, aqui bouw na berde wat mire, dingen boekje Daniel e Revelation. Dus hier beneden in het boek Daniel in Openbaring zie je in het groen. Het visava ko e águila, Dus dat de adelaar, e dragon, tava Dus de data draak. e standaarde principal di legione romano. dus dat was dus hun principe van de Romeinse legioenen. Ja, is en e dragon tava da waru pintana cora. En de draak werd dan in het rood getekend. Oké. Agora, En nu? essa aqui minta bij kwe, minta diz na bunhapa. Ik ga het niet helemaal nemen, ik neem je alleen ik geef je een klein stuk ervan. Hermano, vai ter sonho. Dus zuster Ellen White kreeg een droom. Então, desse sonho, vou aparecer na hele inanang. En in die droom, je kan het in het geel lezen. Ela mira companhia tava da acercando e casca minha tava da queda. Ze zag dus dat er een bedrijf kwam bij de woning waar zij woonde. Então, segundo que tava da wak, ela mira algum ende conhecido nang. En terwijl ze dus aan het kijken was, zag ze een aantal bekende mensen Rubi ertussen. da palavra, ende conhecido, ende que tava da conhecido. Bedenk goed, ze zag bekende mensen ertussen. Niet vergeten. Então, ora que ela wak bom e aparência, maneira de vista que nanan tava da de profissão católico. En toen ze dus beter keek, zag ze dus dat de mensen, het was dus van een katholieke kerk. Oké, então que nasce, wak parte na verde. En ze kijkt dus eventjes naar het groene deel. Wat hebben ze toen gedaan? Na marca círculo rondo de sua casa. Ze hebben dus een cirkel getekend om haar huis. De outra palavra, na rondo na
sukas. Met andere woorden, ze hebben haar woning omsingeld. Oké, mira aqui na meneer Lucas 21 te visa. Dus we zien hier wat in Lucas 21:20 staat. Rondona. Dus omsingelen. Oké, bambek, cirkel ekas. Dus we gaan even terug. Dus werd een cirkel geplaatst om haar woning. En dus nandi e bienang kubotin te dinos, na te confiscanan. En ze zeiden dus, alles wat jij hebt is van ons. We nemen het over. Oké, ako timbenos te pensa, ay, ko ita, nada. Soms denken we, nee joh, dat is niet zo erg. Normaal wij zeggen visa, het tempo not te leeuw. En zuster Ellen White zegt, de tijd is niet ver. Ora com maneira e discípulo andi antaño. Dus net zoals de discipelen in de oude tijden, Nós lo guardo forçar para buscar refúgio den lugar desolado e solitário. zullen wij dus verplicht worden eigenlijk om te gaan verstoppen in afgelegen plaatsen. Mesmo cosco é rondonamento de Jerusalém door de armada romano. Dus net zoals het koninkrijk van Rome, dat zij Jeruzalem hebben omsingeld, Tava de señal para cristianos sali. dat een teken was voor de christenen om weg te gaan. Ave de mesmo coisa significa. En vandaag is hetzelfde, wordt er gezegd. Oké. Awo, orbo wak den sak met de pasilie denje. Wak e águila butaifo. Dus kijk eens eventjes hier naar die adelaar daar buiten. Maar mire? Zie je dat? Águila kinang. Zie je daar de adelaar? Ah, nós mire de bandeira também de sumei mei. We zien het dus ook daar op hun vlag. Oké, dan misschien we zeggen wat de mira. Dus als we op mire, we busque. Je kan het opzoeken, je zal het zien. Dus wat de mire is zakje dan een emblema. Dus dit is hun logo, hun embleem. E águila. De adelaar. Kuting eta di lenko e Dios solo. En het is dus gelinkt aan hun zonnegod. Oké, kina ons po mire também we portret. We zien het dus hier ook op de foto. Die cirkel naar verde. Het is omcirkeld in het groen. Awak. E obi bem ons mundo nós mes kiko que men Vaticano. Vaak vragen we ons af, wat betekent nou eigenlijk Vaticaan? Het significa também serpiente. Het betekent dus eigenlijk ook slang. Divine serpent. Oké. Nós te mire aqui nan. Alai musro romana. Nós te mire toch serpiente aqui nan. Zien we hier ook weer die slang? Oké, nós te mire e lugar caminhando de reunião was ook bij. We zien dus ook de plaats waar ze dus bij elkaar komen. De serpiente daar toch? Dat is toch een soort een slang, toch? Mire, oké, dos woorden dan. Zie je die twee ogen daar? Zeg je de maseka? Die is nog dichterbij. Wauw. Zie je dat? Zie je dat? Oké. Dus de andere palabra, nós te mira divine serpent, aqui nan. Dus met andere woorden zien we dus een heilige slang. Pessoa die conta e dragon adune poder. En waarom? Het is dus de draak die hem macht heeft gegeven. Revelation 3:4. Dit is Openbaring 13:14. Revelation 2:9 diz e dragon Openbaring de Satanás. 12:9 zegt dat de draak Satan is. Juist. Mire. Anto, logicamente, wat mire riba farmácia, dokter, tudo como eu mire colebra. En je ziet het dus ook allemaal op, bij de dokters, zie je dus ook dus de teken van de slang. Maar soms zeggen mensen als Steven, waarom neem je dit dan? Wat wil je hiermee laten zien? Vergeet niet, Vaticaan, slang. Ik ga het je in de Bijbel laten zien. Ik zal dit snel overslaan. Oké. Agora. Nós sago tem duas bandeiras. We weten dus dat er twee vlaggen zijn. Isaías 59:19 divisa e bandeira de Deus. Dus Jesaja 59:19 zegt de vlag van God. E bandeira de inimigo também. En de vlag van de vijand is er ook. We hebben het net gezien. E bandeira te leinang e standaarde. Dus de vlag is dus hun wetten, hun standaarden. Victoria. Hun overwinning. Oké. Agora, me deve mostrar romana algo rápido aqui. En ik ga nu even iets heel snels laten zien, mijn broeders en zusters. Kiko Mateo 24 divisa nós trove. Wat zegt Matthäus 24 ook alweer tegen ons bij 15? E di ora você mira Kiko. Het zegt wanneer jullie wat zien? Que nós mira. Wat zullen we zien? E abominação di. Na onde tá para? De gruwel der verwoesting, waar staat het? Ding el lugar santo, toch? In het heilige plaats, toch? Awo, nós tá querendo nós tá e pueblo peculiar, nação santo. Denken wij dat wij het bijzondere volk van God zijn? Amen, toch? Oké, nós toer te keren. Wij geloven er allemaal in. Que men si nos mira e bandeira e. Dus wanneer wij die vlag zien, ding el lugar santo, in het heilige deel, que men nos tingo como se preparar.
Dan moeten we ons gaan voorbereiden. Zijn we er klaar voor? Laten we even naar gaan kijken. Luister. Ik weet niet of je de volume iets omhoog kan doen. Terwijl de broeder even bezig is, kunnen we het lezen. Oké. Kan het iets meer omhoog? The East Central Africa Division is based in Nairobi, Kenya, and is the newest division of the Seventh-day Adventist Church. It reaches as far north as Eritrea, westward to Congo, Italy. Luister nu. Holy See. Zien we de bandera? Zien we de vlag? De lugar santo. In het heilige plaats. Oké. Dus misschien hebben ze dit een beetje geëdit, zeg je dan. Oké. Hier hebben we er nog één. Zien we die man daar in het zwart? Wat heeft hij in zijn handen? Een vlag van wie? Holy See. Van Holy See. En zus Ellen White zegt het. Helemaal beneden in de strijd der eeuwen. Wanneer je dus deze standaard van Rome ziet, die dus op de heilige plaats gezet wordt, dan weet je dus eigenlijk al. Kijk nu goed naar hier wat de pastoor zegt. En la conferencia general en San Luis. Hij bevestigt het, hij was daar. Créanlo o no, alguien pasó por la plataforma con la bandera de la Santa Sede. Además de eso, en la conferencia general en San Luis, que no fue la última sino la anterior, créanlo o no, alguien pasó por la plataforma con la bandera de la Santa Sede. Yo lo vi con mis propios ojos. La Universidad de Andrews invitó a 2 sacerdotes de la Universidad de Notre Dame para enseñar una clase de evangelismo. 2 profesores de la Universidad de la Sierra sugirieron que el papado ha cambiado y debemos construir puentes de comprensión entre la Iglesia Católica y la Iglesia Adventista. Y ustedes saben que muchas iglesias adventistas no se quiere oír de nuestro mensaje profético, porque es impopular. Se quiere hablar del amor de Cristo. Se habla nada más que Cristo nos ama. Pues este mensaje es un mensaje de que Cristo nos ama. No juegues con fuego, porque si juegas con fuego te vas a quemar. Las advertencias que da Dios en la Biblia, mis hermanos y hermanas, son mensajes de amor para que nosotros no caigamos en la trampa. Con mis propios ojos. Oké. Dus, Amos 5:19. Dus wat wordt hier bij Amos 5:19 gezegd? Elota manera orungene ta hui pa un leão e beer te bin contra cune of et by cas et pone su magna muralla e kiko de morde. En door wat wordt hij gebeten? Un culebra. Door een slang. Kiko Vaticano significa trove? Wat betekent Vaticaan? Culebra. Slang. Naonde ta? Waar is hij? Dinge cas. Hij is in huis, hij is binnen. Camela drenta dinge cas. Hij is dus binnen in het huis gekomen. Et poniendo su standaarden aan dinge cas. Hij is dus bezig om zijn standaarden te plaatsen in de woning. Sommige mensen houden er niet van wanneer je dit soort zaken presenteert. Net zoals in de tijd van de wijzen toen Jezus geboren werd. Hebben ze het volk geleerd om geen attentie te geven aan deze signalen. Dus ze hebben dus het volk eigenlijk in onwetendheid gehouden. Maar vandaag kan ik dat niet doen. Dus als God mij heeft geroepen om te praten, dan moet ik het presenteren zoals het is.
En daarom zegt zus Ellen White, breng de waarheid zoals het is, laat het snijden. De amor, in de liefde, pero botingo trece. Maar je moet het wel brengen. Is het niet waar? Zo timbe te pensa no ta contra iglesia wat babi no, ta sperta romanan kuei, nosta den finga ki romanan. Dus soms denken de mensen dat je tegen de kerk praat, maar nee, je bent ze aan het waarschuwen. We leven in de eindtijd. Juist, we zeggen visa, nos tim mas die teme die padenger man ooit de visa. Dus Ellen White zegt dat we meer te vrezen hebben voor binnen dan van buiten. Zo die kon en waarom? Want de slang is binnen in het huis gekomen. We zoeken naar buiten, maar hij is hier binnen. En wat moeten wij dan doen? Wanneer we dus zien dat Jeruzalem omsingeld wordt, dan moeten we ons voorbereiden voor het plattelandsleven. Daar moeten we heen, mijn broeders en zusters. Ik kan niet iets anders zeggen, broeders en zusters. Dus God laat ons de urgentie zien. Ik laat me iets hier nemen voor mijn tijd voorbij is. Iets meer omhoog alsjeblieft. En dit is Maxima, hè? In Africa or Latin America that had one ubiquitous type of ID, and certainly that it was digital, and certainly that it was biometric. And we really work with all our partners to actually help that being, to grow this. And the interesting part of it is that, yes, it is very necessary for financial services. But not only, it's also good for school enrollment. It's also good for health, who actually got a vaccination or not. It's very good to get your subsidies, from the government. So this has not only effect to the financial services. It's a very important. Okay. Maar again, Nederlands Benskar every Sunday. Zeg dat de Rutte de Corre. En hier zien we dus waar Rut hier op de fiets zit. Dus wanneer zullen ze de auto's vermijden? Every Sunday. Elke zondag. Okay. Denken jullie dat dat voor niks is? Mijn tijd komt aan zijn einde. Laten we luisteren. That will determine our future security. I'll be honest. The security situation does not look good. It's undoubtedly the worst in my lifetime, and I suspect in yours too. His pattern of Hij zegt dus dat we ons mentaal moeten voorbereiden op hetgeen wat zal komen. Prospero año, felicidad, Kiko. Dus wij zeggen voorspoedig nieuwjaar en zij zegt nee, bereid je voor. Luister. Oké. Kijk, deze zijn al begonnen met voor te bereiden. Waar niet de water in flessen staan? Ik heb wel een heel pakket, maar die paar flessen water zijn net op. Als ik heel eerlijk ben. Houdbaar voedsel, heeft u dat? Ja, oké ding. Het in cominde naar kaas. Hij eet het thuis. €100? Ja, ook. Heeft u ook liggen? Ja. Ik zat heel even te denken, maar die heb ik ook liggen. Ja, moet u vooral niet zeggen waar u woont. Een fluitje, nee. Heeft u dat? Ja, om eventueel te fluiten? Ik heb een pakket, dus hij is zich wel aan het voorbereiden. Ja, dat zijn adviezen. Hij heeft een fluit, hij heeft contant geld. Hij heeft alles. Deze mensen hebben ons al gewaarschuwd dat er een blackout zal komen. Zeg ons al deze dingen. Cyberattack. Er zal een digitale aanval zijn. We zien dus dat het met geld ook problemen zal zijn. Dus God laat ons deze dingen zien, zodat we voorbereid zijn. Dus dit brengt ons allemaal terug naar de zondagsaanbidding. Juist. En ook finalmente, op in de zaak op 25 december, dat eigenlijk de Dios Tammuz nandadora. En we weten dus eigenlijk van velen dat de dag 25 december, dat de aanbidding is van de God Tammuz. Dios solo. En dat is dus de zonnegod. Juist, we skip van ons voorbij rondtafel gaan. En ik ga dit even overslaan, zodat wij kunnen afronden. Wat was het volk aan het aanbidden toen Mozes op de berg was?
Een gouden kalf. Waar hebben ze daarvan gehoord? Hoe hebben ze dat ontdekt? Egypte. Vanuit Egypte. Oké. Dus nang atra imagem. Dus ze hebben een afbeelding gemaakt. Die ebise. Van de kalf. Ku Egypte ding. Die Egypte heeft. En to hermano de bise nos kla historia. En zus Ellen White zegt heel duidelijk in het verhaal. Ku imagem eita nanta dat ding adoration di solo. Dus dat ze door die afbeelding dus in aanbidding waren van de zon. Sowieso in pakwetur spabo awaki. Ik kan dus nu niet alles voor jou nemen. Laten zien. Maar je ziet het hier op het scherm. Je ziet dus ook die disc op zijn hoofd. Dat is dus de zon. En dit is dus gemaakt door het volk van God. Dus als je dan bedenkt dus dat wij dat niet zullen bereiken, dan ga je alvast nu voorbereiden van we zullen dat zeker bereiken. Juist. Daar gaan we heen, mijn broeders en zusters. En het zegt dus dat de ministers zelf tegen het volk van God zullen gaan zeggen om de zondag te bewaren. Het staat daar in Review en Herald. Lees het thuis. Je kan je dus dat niet voorstellen, mijn broeders en zusters. Dat er vanuit onszelf mensen op zullen staan die ons terug naar Egypte willen brengen. Juist. En daarom vandaag praat God heel serieus tegen ons vandaag. Hij heeft ons verzorgd dat we watchmen zijn. Zodat wij de laatste waarschuwingen aan deze wereld kunnen geven. En we hebben een veel belangrijke taak die wij moeten doen. Om de 3 boodschappen, de engelenboodschappen te verkondigen. Er is geen enkele andere taak die vergeleken kan worden met deze taak. En niks moet onze aandacht hiervan weerhouden. En het zegt als volgt, zodat we af kunnen gaan ronden. Voor wie huilen wij vandaag? Ezekiel 8:13. Het volk van God was aan het huilen voor Tammuz. Het zegt het daar. Versículo 14. Bij vers 14. Después se libamen entrada die porta para norte die casa do Senhor. E mira, tava timuenan cinta ayenanta yora Tammuz. Imaginava, in vez van yora, Jesus, anta yora Tammuz. Stel je dan eens voor, in plaats dat ze aan het huilen zijn voor Jezus, maar ze waren aan het huilen voor Tammuz. En toen zei hij, nee, ik ga jullie nog iets laten zien. Tava de mais ou menos 25 hombres com uma lomba para o templo do Senhor e com uma cara de direção para arriba. Ezequiel 8. En er waren dus nog mannen met een rug, 25 mannen met een rug. E não tava de buig tena suela cara para arriba de direção de solo. Que men die awe e pergunta da. Dus de vraag is vandaag. Para nós por terminar. Para quem nós está llora awe. Zodat wij nu kunnen afsluiten. Voor wie huilen wij vandaag? Para Jesus. Voor Jezus. Of Tammuz. Of Tammuz. En daarom wil de vijand ons hier in deze pan houden. Dus net zoals de kikkers, zodat we op onze gemak zijn. Hij warmt het water beetje bij beetje op. We vinden het helemaal niet erg, want het is gewoon kalm, het is lekker. Totdat wij dus zullen sterven in deze pan. En daarom nogmaals. Voor wie huilen wij vandaag? Wil je zijn zoals deze kikker? Of wil je gaan voorbereiden voor het plattelandsleven? Als je niet voorbereidt, dat betekent dat je bent net zoals de kikker. Doe dit vandaag, broeders en zusters. Terwijl wij dus de tijd kennen.
landa voor die sonho. Dat het moment is aangebroken dat wij wakker moeten worden. Sombra our salvação está mais cerca nós com o tempo que nós queremos. Want de redding is dichterbij dan wij dachten. Juist. Ave merdia quando de nós dice Senhor, mi não estava da sapero, mas mira você em que tempo me viva. Hoeveel van ons zullen vanmiddag zeggen: O Heer, ik wist het niet, maar ik weet het nu wel in welke tijd we leven. Prepara. Help mij om voor te bereiden. Want ik heb de vlag al gezien waar het niet moet zijn. Het is al binnen in het heilige plaats gekomen. Het moment is al aangebroken dat ik weg moet gaan. O Vader, help mij. Ik weet niet waar ik heen moet. Dus misschien heb ik niet eens middelen om te gaan. Maar laat mij het zien door de leiding van uw Heilige Geest. Ik kan niet gaan preken over vrede. Want de verwoesting is nabij. Amen. En onze redding is ook dichterbij. En daar ben ik wel blij om. Hoeveel van ons zijn daar blij om? Amen. Onze koning komt eraan. Laten we bidden. Onze liefdevolle Vader, op deze middag was uw woord duidelijk. We hebben duidelijk gezien dat het teken er al is. Help ons voor het moment dat we hier zijn. Zodat wij het werk van evangelie kunnen doen, zodat we zoveel mogelijk zielen kunnen winnen voor uw koninkrijk. Laat die vuur van zendeling varen in ons branden. Zodat we naar buiten kunnen gaan, Vader, om uw woord te verkondigen. Zegen het volk, Vader, van Bonoticia, Vader. En al hun leiders, o Vader. Zodat het volk voorbereid kan zijn, Vader, voor uw tweede wederkomst. We hebben dank u, Vader, dat bidden wij in de naam van Jezus. Amen. Amen. Que pueblo de Dios sabe. Wat zegt het volk van God vandaag? Se agradece, Senhor, de maneira que la preparar nosso irmão Steven. We bedanken de Heer hoe hij onze broeder Steven heeft gebruikt. Que para trazer mensagem assim bonita e também advertência para nós, sabe? Zodat hij ook zo'n mooie verhaal heeft kunnen brengen en een waarschuwing voor ons, Heer. Nós invitamos nosso irmão nang kasi nos falando para. We willen iedereen uitnodigen zodat we op kunnen staan. Nos praise team, casino por canto nos cantiga de salida, un día glorioso. En onze praise team, zodat wij het uittredenlied kunnen zingen. Y un diácono lo acompaña cada uno de nos para posar voor. En er zal een diaken ook zijn om elk een van ons dus naar buiten te leiden. Amen. Tapi kulo no ti más dolor, no ti más lágrima, tristeza lo ibai, no ti paz pasiglo na, en etera no vaya, oh que gran día glorioso. Es un que en tu vida de ver, no es tu mami na mi ma, muestra mi estanco más estima, oh que gran día glorioso lo está, no te más preocupación. No más dolor ni dolor, no más pena, más tristeza, ni
demasiado y división y pasé por nos lotar con Jesús nos gran román oh que gran día glorioso lo está que gran día lo está ora Cristo mi mira cara a cara mi tope es un que dormita de ver lo he tomado mi ma mostra mi estanco más y más oh que gran día glorioso lo está que gran día lo está ora Cristo mi mira cara a cara mi tope es un que dormita de ver lo he tomado mi man mostra mi estanco más y más oh que gran día glorioso lo está oh que gran día glorioso lo está oh que gran día glorioso